en toen hebben we elkaar sprutsen. Nou, het bleek dat wij al, we komen net maar op in lijn, dat wie wel duidelijk en dat is nou nog steeds zo. Ja, en dan kies wel toneelstukjes 4 in het veld, maar we kiezen alle drie voor is plezier. En ik persoonlijk heb altijd zo'n van zodra ik een plezier meer in kist dan stop ik. Nou, dat is nou even het moment. In deze situatie heb ik geen plezier meer in, dus ik ga weer waarom naar de eerste klas en daar heb ik nog maten waar ik mijn kids ken. Ik vind Marten een hele beste jongen verder en ik ga soort met hem laken, maar ja, goed, tot deze situatie nou even is dit het beste besluit. De meningen lezen nog steeds uit elkaar in de situatie en ik blow erachter staan, Marten bloot achter zijn mening staan en ja, dan kom je er net uit. Nou goed, dit zijn net de leukste dagen in mijn carrière. Ik bedoel, dan krijg je een soort hoe die hinnen, de pers heeft een soort ding, hoe je zou natuurlijk, iedereen heeft er een mening over. Ja goed, het is even vervelend, clear. Is er achteraan nou nog speed van of zou je nog heel tijd? Nee, absoluut net. Nee, in die situatie sta ik nog helemaal 100% achter wat ik achter mijn standpunt op dat moment. Is er een moment dat is toch dat van, ja, wat ik die in heb is net goed. Ik maak me excuses ontbieden wat dan ik? Nou ja goed, ik besef wel dat die beslissing heel erg hard is geweest en dat dat voor Marten een hele klap is geweest. En alleen nog gewoon sportief jongen sta ik nog steeds achter deze beslissing. In de 4 had je nou de keuze om na dit seizoen op te houden beïnvloeden tot dit hele gebeuren? Nou, dit is steeds maar even de spreekwoordelijke druppel, denk ik. Nou ja, ik zag toen je coach die ik een bepaalde rol in het verhaal speelde, denk ik dat ik zei een trap naar jou. Denk ik dat je dat in dat moment zelf heel wat genuanceerder erin stond. En niet met die optreden moeten, dat je dan weer even neersabeld wordt, zeg maar. Dat vind ik dat wel heel zeer en dat. En daardoor is het wel even de druppel zeg maar, van het hele verhaal. Maar ja, goed, wat ik zei, we komen net maar op in lijn. Maar dat is dan puur even kaartstechnisch en nou ja, als persoon zijn, dan komen we er wel uit.